allemaal kijken naar een nieuwe video. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik mijn haarmodel föhn. Ik was mijn haar 1 keer per week. Dat is heel weinig, maar ja, het schijnt beter te zijn voor je haar om je haar zo weinig mogelijk te wassen. Omdat het gewoon slecht voor je haar is. En ik heb mijn haar al geblondeerd, dus het is al niet meer helemaal gezond. Dus vandaar. Nou, ik föhn mijn haar altijd, omdat steltang dat duurt zo lang. En föhn is eigenlijk zo gebeurd. Ik vind het altijd stijl. Ik heb dus van mezelf, zoals je ziet, ik heb geen stijlhaar, maar ik heb ook geen mooie krullen. Ik heb echt een beetje zo'n mengelmoesje en dat ziet er gewoon niet uit. Het is gewoon lelijk. Het kan mooi zijn, maar dan moet ik wel echt vet in doen, mousse in doen, haarlak inspuiten. Ja, en dan moet je je haar wel elke dag wassen, want dat ziet er gewoon niet uit anders. Dat wordt helemaal vet en nee. Dus ja, meestal voor de makkelijkheid doe ik het dus gewoon stijlfeunen. En dat ga ik jullie vandaag laten zien. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Nou, ik gebruik trouwens de föhn van Carmen High Performance volume 1600. Die is gewoon van de Kijkshop. Ik denk dat die 30 euro of zo was. Maar ja, het is gewoon een hartstikke goede föhn. Ik heb er nooit problemen mee. Nou, voordat ik begin, spreek ik mijn haar altijd in met... Als ik mijn haar heb gewassen dus. Dan spreek ik mijn haar altijd in met... Ja, nu vandaag spreek ik met dit in. André Long Kokosboost. Ruikt heerlijk. Mijn vriend zegt ook altijd dat ik echt lekker ruik als ik deze heb opgedaan. En ja, dat doe ik gewoon een beetje om het te voeden. En ja, ik gebruik... soms gebruik ik deze, soms gebruik ik een andere. Het is maar net wat ik in huis heb op het moment. Nu gebruik ik dus deze. Nou, die spreekt dus gewoon een beetje in mijn haar. Dan is het ook makkelijker doorkambaar. Want ik kam het nu nog niet. Want dan is het gewoon... Ja, dan wordt het pluizig en dan breek ik mijn haar af. Dat is heel slecht als je je haar kamt als het, of borstelt als het nat is. Tenminste, dat heb ik gehoord. Ik weet niet als het waar is. Maar dat doe ik dus nooit. Dus ik spuit het gewoon een beetje erin. Beetje veel. Omdat het zo lekker ruikt. Dan gebruik ik dus nog een heat protection. En die heat protection gebruik ik van Wella. Dat is deze heat protection. Ja, die spuit ik dus gewoon in mijn haar. Zodat het mijn haar beschermt tegen de warmte van de föhn. Gebruik ik ook als ik bijvoorbeeld mijn haar krul. Of wel de tijd heb om het met steltang te doen. Gewoon alles wat met hitte te maken heeft, doe ik. Zo, dan zit dat er ook in. Dan verdeel ik mijn haar in 4 stukken. Daarvoor gebruik ik een puntkam. Ik ga het dus nog niet uitkammen. Ik ga alleen even een scheiding maken. Ik weet niet, tegenwoordig vind ik een middenscheiding leuk. Vroeger droeg ik vaak een zijscheiding. Misschien is het volgende maand wel weer anders. Maar ja, volgens mij is die niet helemaal recht. Maar ja, dat maakt op zich nog niet veel uit. Kijk, hier zie je het goed, hè. Dat die structuur van mijn haar gewoon, ja, gewoon net niet is. Net geen krul en net geen stijl. Helaas. Ik denk als ik mijn haar niet zoveel had geverfd, of geblondeerd, dat ik wel krullen had. Mijn moeder heeft ook krullen. Maar ja, ik denk dat dit gewoon verrotte krullen zijn door het blonderen. Permanent heb ik er een keer in gehad. Hoe vaak mijn haar wel niet bruin naar blond, naar bruin naar blond heb geverfd. En komt dat gewoon door. Nou ja, ik verdeel het dus in 4 stukken. Al dat gelul. Zo. Ik vind het fijn om aan deze kant te beginnen. Dus deze gaat ook even vast. Ik zie er net uit als een clown, maar dat maakt niet uit. Dan ga ik even mijn föhn erin steken. Moment.
En dan ga ik het eerst gewoon een beetje wat droger veunen en daarna ga ik pas met de kam erin. Cigars on ice, cigars on ice. Feeling like an animal with these cameras all in my grill. Flashing lights, flashing lights. You got me pity, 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 baby, I want you. Nah, nah. Can't keep your eyes off my pity, daddy, I want you. Nah, nah. Drunk in love, I want you. We woke up in the kitchen saying, how the hell did this shit happen? Oh, baby. Drunk in love, we be all night. Zo, dit stuk is nu al een beetje droog. Tenminste, handdoek droog. En dan ga ik er even met de borstel doorheen. Voorzichtig, van boven naar beneden. Anders krijg ik een pluiskop. En dat wil natuurlijk niemand. Zo. En dan ga ik het stijl veunen. Dat doe ik met de borstel. Zo. Nou ja, je zal het wel zien. Daar gaan we. How can I keep my fingers off you, baby? I want you. Nah, nah. Cigars on ice, cigars on ice. Feeling like an animal with these cameras all in my grill. Flashing lights, flashing lights. You got me pity, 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 baby, I want you. Nah, nah. Can't keep your eyes off my pity, daddy, I want you. Nah, nah. Drunk in love. Zo. Heet. Oh ja. Nou ja, deze kant is dus al stijl. Dan ga ik verder met de andere kant. Ik hou er altijd van om van achter te beginnen. Maar nu zit het dus in de klit. Ergens niet goed van wordt dan is als je haar in de klit zit. Echt waar. Kan je hem toch weer verpesten. Ach, grapje, dat is ook weer niet. Ik word er gewoon zo weinig van. Daar ga ik nu precies hetzelfde mee doen. Can't keep your eyes off my pity, daddy, I want you. Nah, nah. Drunk in love, I want you. We woke up in the kitchen saying, how the hell did this shit happen? Oh, baby. Drunk in love, we be all night. Nou, dan begin ik dus met de voorkant. Het lijkt allemaal in de video zo snel te gaan, maar het gaat zo langzaam. Want mijn haar wordt zo langzaam droog. Vandaar dat ik het dus ook 2 uur laat drogen voordat ik het pas ga veunen. Ik doe dit ook altijd 's avonds, want 's ochtends ben ik daar zo beroerd voor. Echt, 's ochtends heb ik hier geen tijd voor hoor. Dan lig ik liever nog 2 uur in bed. Zo. Gaan we deze even droog veunen. Nah, nah. Can't keep your eyes off my pity, daddy, I want you. Nah, nah. Drunk in love, I want you. We woke up in the kitchen saying, how the hell did this shit happen? Oh, baby. Drunk in love, we be all night. Let's sing now.
één kant is dus voor de helft klaar. Ik moet alleen nog dit stukje, die ga ik nu even doen. No complaints from my body, so flow resting under these lights. Boy, I'm drinking, walking in my last 7 living. I'm rubbing on the rubbing. If you scared, call that ribbon. Boy, I'm drinking, keep my brain right. I'm on the run, yeah, gangsta white. Do a shit, he sweat it out like wash rags, he wet out. Boy, I'm drinking. Zo, mijn haar is doorgefeund. Dan kan ik dat nog een keer door. Mijn haar gaat zo snel in de klit. Ik heb ook altijd een borstel bij mijn tas. En een elastiek als ik die borstel beu raak. Zo, is het helemaal uitgekamd. Dan doe ik er een beetje Biosilk oil in. Olie. Ik weet niet of je het kan zien. Ja, het is heel goed voor je haar. Je hebt echt maar een klein mini drupje nodig. Tenminste, ja, ik wel, voor mijn haar. En dan doe ik dat nog een beetje zo. Anders wordt mijn haar wel heel pluizig. Zo. Dat zit erin. Nou, zoals je kunt zien is mijn haar best wel plat. Omdat ik het dus net gefeund heb. Dat is altijd in het begin. Dus als laatste, één na laatste, doe ik nog altijd droog shampoo erin. Ik weet het, ik heb net mijn haar gewassen. Dus waarom zou ik dit er in godsnaam in doen? Maar dit zorgt altijd voor volume in mijn haar. En dan is het niet meer zo plat. Dus wat doe ik? Ik verdeel mijn plukjes in mijn haar. En ik spuit het gewoon een beetje aan de bovenkant. En dan wrijf ik het in mijn haar. Het ziet er een beetje uit als een vogelverschrikker als ik mijn haar zo heb. Maar ja, daar zie je straks niks meer van. Je moet het goed uitwrijven, want het geeft altijd witte strepen. Ik weet niet of je het kan zien. Nee, ik kan je niet zien. Gewoon een beetje bij de haar aanzet. Zo. Andere kant. Zo. Ja, je ziet nu al dat ik veel meer volume heb, maar ja, zo ga ik natuurlijk niet de deur uit. Dus ik kam het voor de verandering nog een keer. Zo. En als laatste doe ik een beetje haarlak hier. Want ik heb vroeger een keer mijn haar laten invlechten en toen kreeg ik pluisjes erop. En toen heb ik die er dus afgeknipt. Waardoor ik nu dus gewoon stekels heb die uitsteken ergens overal tussen mijn haar door. Dus dan doe ik altijd nog een beetje haarlak in. Ik gebruik altijd de haarlak van ProSet. En ja, gewoon een klein beetje. Zo. En dan doe ik het even zo. Zo. Nou, en dan is dit het resultaat. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Ik hoop dat jullie wat aan mijn video hebben gehad. Misschien denk je nu, oh, ik ga ook eens een keertje zo meteen eens eventjes mijn haar stijl veunen. Niet iedereen heeft natuurlijk hetzelfde haar, dus misschien werkt het voor jou helemaal niet, maar voor mij wel. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Als je deze video leuk vindt, klik dan op like of op abonneer. Dan ben je de eerste die de video's ziet als die weer online komt.
als er weer een nieuwe video online komt. Bedankt voor het kijken. Doeg!